Waarom moet iedereen maar een soort van dat beeld nastreven dat het allemaal perfect moet? Wat een onzin. Leonie, aangenaam. Ja. Leonie Terveld, dames en heren. Yes. Ja, succesauteur toch van het boek? Ja, gewoon tussen Deentje s'avonds eet. Ja, succesauteur, mag je het zo noemen? Ik heb mezelf nog nooit zo genoemd. Nee? Nee. Hey, en nou, wat gaan we nou vandaag doen? We gaan surfen. We zijn wel in Nederland, de omstandigheden zijn niet echt perfect. Maar het vind ik echt heel erg leuk om te doen. Maar jij vindt jongens die surfen ook leuk? Ja. Heb ik een keer gelezen op jouw blog? Ja. God, je weet wel echt al veel. Nou, kom maar mee dan. Let's go. Wat gaan we doen? Pakken uitzoeken, denk ik, hè? Ja, dat ga jij me mee helpen, toch? Ja. Oké. Okay. Ja. Echt een surfdude, hè? Ja. Wat vind je trouwens leuk in die surfdude? Vertel eens. Ja, nee, ja, ik hou er gewoon van. Ik hou gewoon van een beetje dat laid back. Ik was wel altijd dat ik dacht, ik wil heel graag naar Amsterdam. En toen heb ik ook echt mijn studie uitgezocht op, ik ga in Amsterdam iets doen en ik kijk wat ze daar hebben. Mm. En zo heb ik mijn studie uitgekozen. Dat was interactieve media. En toen ben ik begonnen met mijn blog, halverwege die opleiding. Omdat ik dacht, ik wil een soort van project voor mezelf hebben. Dat lijkt me leuk. Ja. En dat is inmiddels bijna 6 jaar geleden. En uitgegroeid tot per ongeluk mijn fulltime baan. Hoeveel verdien je nu? Nou ja, dat is echt geen pijl te trekken. Nou, maar een beetje. Nou, wel een paar duizend euro per maand. Dat is wel niet zoveel. Het is wel lekker. Ik reis wel de hele wereld over. Ik kan wel goed rondkomen. Hé, en hoe corrupt moet je zijn? Moet je nou al die hotels waar je zit, moet je dan zeggen, het is hier fantastisch? Nee. Omdat die hele blogwereld natuurlijk een beetje daarvan wordt gezegd, ja, dat is allemaal niet objectief. En... Ik heb het toevallig, het is wel een grappig voorbeeld, heb ik laatst een mailtje gekregen van een hele bekende diëtiste in Nederland, zeg maar de bekendste die ook een werkwoord is geworden. Ik vind het niet netjes om de naam te noemen, maar ik denk dat je nu wel weet. Van je bakker? Nou, dat zou wel zo kunnen. Wat zegt van je bakker tegen? Ja, en die wilde graag met mij samenwerken. Dat vind ik echt een eer, maar ik heb er wel voor bedankt. Want ik dacht, ja, dat past gewoon echt niet bij wat ik doe. En je kan me 30.000 euro ervoor geven, ik ga het echt niet doen. Je begint natuurlijk liggend op je plank. Het is het belangrijkste als we zo meteen in het water liggen, dat je gaat peddelen. En zodra er een golf komt, moet je echt zeg maar gaan peddelen. Kunnen er ook golven voorkomen? Voor? Nee. Maar de meeste van die vloggers, ik zeg het maar even recht in je gezicht, is natuurlijk verschrikkelijk. Ja. Al die aanstellerij. Ja, het is vreselijk. Het is natuurlijk. Leonie, het is de hel, toch? Ja, nee, wat die nou, meiden het is niet de hel. Het is gewoon complete onzin, dat is het. Die mensen, al die meiden, dat lult me raak. Ja. Ik dacht dat jij ook zo'n type was. Nee, helemaal niet. En ik wil ook alles behalve zijn. Ik vind echt het allerbelangrijkste, dat heb ik ooit geleerd een paar jaar geleden toen ik een meeting had. En toen zei iemand, je moet jezelf niet te serieus nemen. En dat vind ik het allerbelangrijkste. Als ik in mijn bikini op de foto sta, dan zie je ook gewoon putjes op mijn billen. En dan wil ik dat ook gewoon laten zien, weet je wel. Want dat is, ik wil veel meer die realiteit laat zien. Nice. Oh, Mark! Oh, yes. Ik vind het heel leuk en heel belangrijk, ook voor jongere meiden, dat er iemand is tussen al deze mensen die niet zo is. Dus die niet maar de hele tijd aan het lijnen is of niet de hele tijd perfect in de make-up zit. Weet je, dat ik nu mascara onder mijn ogen zet, maakt me ook geen reet uit. Weet je wel? Want zo is het nou eenmaal. Een van mijn grotere frustraties is dat ik een kookboek uitbreng en dat heel goed loopt en dat daar 10.000 of 12.000 van verkocht worden. Nou, dat is echt prima. Maar dat er dan in de fucking top 10 bestseller op nummer 1 staat My Killer Body Motivation van Faya Laurens. Dat ik denk, we hebben het over kookboeken. Dit is een boek, weet je, ik wil gewoon dat... Ik wil dat mijn boek daar ligt. Ik wil dat die jonge meiden zien dat je ook gewoon met nuchterheid en met kwapjes en met en hoeveel weeg je? Vind je zelf... Ik vind dat ik er heel goed uitzie. Maar ik ben niet zo strak als Faya Laurens met haar killer body. Maar ik ben hartstikke gelukkig en heel blij. Dan denk ik, dit kan toch ook? En waarom moet iedereen maar een soort van dat beeld nastreven dat het allemaal perfect moet? Wat een onzin. En even onder ons, jij maakt natuurlijk gewoon, ja, tosti gerechten, waar hebben we het over? Ja, precies. Ja, nee, dat vind ik ook heel grappig. En dan maak ik ook geen... Ja, dus het is reinste onzin. Maar dat vind ik ook heel leuk. Weet je, mijn business slaat natuurlijk helemaal nergens op. Ik verdien mijn geld met schrijven over mijn avondeten. Ja, zit me even bij deze mevrouw. Tosti! Ja, we hebben dus 4. We willen alles. Jij wil alles. Ja, nou, zij gaat ze allemaal testen. Ja, gaan ze testen. Maar zijn we klaar? Of niet? Hebben we. Hier, jongen. Oh, lekker. Nou, dat voor cijfer krijgt hij.